En IJsselduo, we zijn hier vanavond op de TT-nacht in Assen. Kun je alweer lopen? Nou, het gaat net dan. Ik heb net een zware ontsteking gehad aan de heup. Maar ik kan weer lopen. Het doet nog wel pijn, maar we zijn er in ieder geval. Dat is het belangrijkste. Hè? We staan hier weer en we genieten ervan. En dingen afzeggen, ja, dat is voor ons heel moeilijk. Maar je zag het hier op plein ook wel. Met Drommelse jongen ging het helemaal los. Een dikke Polonaise. Maar zelf met links-rechts, onze laatste single, ging het ook goed. En ik moet jullie verklappen, we zijn met een nieuwe bezig. En ondanks pijn in mijn been, voor TV Oranje doen we alles. Hè. Links-rechts is eigenlijk een Oostenrijks nummer. Die hebben we totaal vertaald. Helemaal in een andere tekst. En ik moet zeggen, hij slaat bij het publiek enorm aan. En het is natuurlijk een feestnummer. En wij houden van feest en dat is het IJsselduo. Ja, we hebben net weer een nieuw dingetje uit. Die is gesponsord door onze sponsor. En ik heb al wel gehoord dat de cameraman die is er enorm blij mee. Want ik zie ook wel dat jullie enorm vaak in het donker staan, zoals nu ook weer. Wij staan toevallig in het licht, maar... En dan is dit geweldig. Er zit nog een lampje in, misschien komt het op de camera goed uit. Kijk, een stukje licht erbij, dat komt altijd goed uit. Hè? En is niet te koop. En gooi je vaak van deze dingetjes in het publiek. Maar als er mensen zijn die dan graag willen hebben, dan stuur me af en toe wel eens een dingetje op. We hebben natuurlijk onze eigen website www.ijsselduo.nl. En we zitten ook op Hives, ijsselduo.hives.nl. En niet te vergeten, we hebben natuurlijk een hele fijne fan van ons die een fansite van ons gemaakt heeft. ijsselduo.fansite.nl. Dus, ja, en zo komen ze altijd met het IJsselduo in contact.